hip-hop in je smol. In je smol. Hip-hop, hip-hop in je smol. Smol, smol. Wij willen graag geld verdienen. Daarom maken we dit soort muziek. Voor mij is het allemaal heel nieuw. Dus voor mij is het... Ik stap er vrij naïef in. Voor mij is het gewoon, kijk, ik wil een cd maken. Dus ik maak een cd. En voor hem is gewoon, ja, ik maak een cd. Maar ik verwacht er echt een flikker van. Dat is wel wat verschil, weet je wel. Homo. Ja, maar je moet naar hem niet luisteren, hè. Want hij komt uit Brabant. En daar snappen ze er echt niks van. Laten we heel eerlijk zijn. Ik bedoel, dat klinkt misschien heel politiek incorrect. Maar als hij gewoon principieel niet zou zuipen, was die plaat niet gekomen. Weet je hoe rijk die gast is? Ja, in vergelijking met jou is iedereen rijk. Snap je? Echt, jongen. Die komt ik heb wijven in Rwanda met 7 kinderen en die beuren meer geld als jou in het jaar. Ja. Toen ik 12 was, ik ging Wu-Tang luisteren, dacht ik maar of ik was het een crack deal en wijven pimpte, weet je wel.